wat doe jij hier? Je moet nu naar huis, Pietje van Dalen. Wat doe je nu nog op de straat? Stap nu lekker op je fietsje. Het is toch al zo vreselijk laat. Toe ga naar huis en wees verstandig, want het is nu toch wel genoeg. Je moet naar bed toe en gaan slapen, want anders gaat je morgen vroeg. Pietje van Dalen, Ja? je moet nu naar huis. Nee, dat wil ik niet. Pietje van Dalen, Ja? ze wachten op je bij je thuis. Maar ik wil helemaal nog niet naar huis toe gaan. Ik heb er geen zin in. Ze zitten thuis op je te wachten, ze worden vreselijk ongerust. Ze denken dat je al die uren een heel lief meisje hebt gekust. Je hebt toch zulke rode wangen, het ruikt naar parfum in je haar. Het zwaait wat als je nu nog treuzelt, je pa en ma zijn prikkelbaar. Pietje van Dalen, Ja? je moet nu naar huis. Nee, dat wil ik niet. Pietje van Dalen, Ja? ze wachten op je bij je thuis. Maar ik wil helemaal nog niet naar huis toe gaan. Ik heb er geen zin in.